En daar komen ze, dames en heren, de winnaars van de zesde koers, de Louwen-Liesbeth Mieldijkprijs. En dat zijn geworden Guvo Greenwood, de vijfjarige donkerbruine ruin van Uvo Kivitov uit Destiny. Gefokt in Duitsland, in eigendom van Ton de Graaf, trainer Kees Hetteling en de winnende rijder is Ruud Pols. Een bos bloemen en felicitaties voor Ruud Pols. En er verdwijnt ook nog iets in de borstzak. Dat is altijd mooi meegenomen. Ja, we zien alles. De foto wordt gemaakt door Raymond Stromer. En dan gaat Ruud Pols weer plaatsnemen, dames en heren, in de bike na zijn schitterende overwinning met Guvo Greenwood. En het applaus, dames en heren, komt van u voor Guvo Greenwood, Ruud Pols. We'll be right back.